Hoi, ik ben Ilona en vandaag is het woensdag 21 december 2022. Het is de kortste dag, een speciale tijd eigenlijk. Het licht keert weer terug, zo gezegd. Na dan vandaag en bijzondere tijd, bijzondere energie. Ik wilde in deze video eigenlijk meer ingaan op vrije wil. Nou ja, dat is best een ambitieus project, want ja, doe dat maar even in een korte video. Dus er zal natuurlijk een heleboel dingen zijn die ik niet behandel of niet bespreek. Laat me gewoon even weten in de reacties hieronder hoe jullie het zien en wat jullie ervan vinden. En ook over wegkijken. Ik heb het gevoel dat dat eigenlijk uiteindelijk alles veroorzaakt heeft waar we nu in zitten. Dit is een vrije wilszone. Dit is uiteraard hoe ik het zie. Ik kijk altijd wat resoneert en wat niet resoneert. Ik ben hier ook gaandeweg lerende in. Wat betekent dat ik misschien over een bepaalde periode er ook wel weer anders naar kijk. Maar zoals ik het nu zie, hebben wij hier met de vrije wilszone te maken. Wat betekent dat we uiteindelijk zelf bepalen en we kunnen eigenlijk alles ervaren. Dus het hele, het lichte en ook het donkerste donkerte. En dat is eigenlijk aan ons. En wat ik tenminste voel bij vooral het donkere, en zeker als je nu om je heen kijkt met mensen die het echt niet willen weten, die dingen wegstoppen, is dat als er niet gekeken wordt naar de pijnlijke stukken, naar het schaduwwerk, kom je steeds vaster te zitten en steeds beperkter. Waardoor je steeds meer afgezonderd wordt, of in ieder geval afgesloten van je eigen kern, van je eigen bron, van God, van je intuïtie. Waardoor je op een gegeven moment niet eens meer gaat voelen. Waardoor je eigenlijk bij psychopaten belandt. Dat zijn mensen, misschien andere rassen, het is maar net hoe je het ook ziet. Het is een mengsel natuurlijk gaande in het duister. Die helemaal afgesloten zijn van hun empathie, van hun intuïtie, van hun gevoelens, van hun emoties. En dat is eigenlijk gebeurd door niet dingen aan te gaan, door niet de pijn onder ogen te komen, door niet met zichzelf aan het werk te gaan. En dit is misschien heel simplistisch gezegd, maar voor mijn gevoel is dat eigenlijk de basis voor uiteindelijk alles wat we om ons heen zien. Want we zien nu ook mensen die wegkijken van wat er nu naar buiten komt, die niet willen weten wat er echt gaande is met de steek. En als ik ook eerlijk ben, zelfs in de wakkere gemeenschap zijn er mensen die niet naar hun eigen energie willen kijken, die niet naar hun eigen stukken willen kijken, die alles buiten zichzelf houden. Ja, het ligt aan het duister, het ligt aan de, noem maar op, een of andere instantie. Het ligt aan, zij zijn degene die dit doen. Dus als zij weg zijn, dan is alles klaar, dan is alles opgeruimd. Terwijl ze vergeten dat het ook met hun eigen energie te maken heeft. En ik denk dat dat uiteindelijk ook gebeurd is. Dat we hier zijn begonnen, in wat voor vorm dan ook. Ik geloof ook echt dat we een combinatie zijn van een heleboel DNA bij elkaar. En dat we hier eigenlijk ook met dat, ons zielstukje God in ons, dat we hier geplaatst zijn. En we zijn keuzes gaan maken. En ik denk ook hoe dat precies gegaan is, ook met het duister, maakt uiteindelijk niet uit. Maar ik denk dat de kern erop neerkomt dat wij keuzes zijn gaan maken waarbij we het contact met onszelf zijn verloren. En het is ook een vorige levens, toekomstige levens, want uiteindelijk bestaat tijd niet. En ik geloof ook dat we ook levens aan de andere kant, de duistere kant, hebben meegemaakt. Dat we eigenlijk alles aan het ervaren zijn en nu terugkomen om dat allemaal bij elkaar te brengen. Al die stukken bij elkaar te brengen. En daarom is schaduwwerk zo belangrijk. Maar ik zie gewoon in mensen, zelfs spirituele mensen, bewuste mensen, dat er nog steeds stukken zijn. Ik zie het zelfs in mezelf, dat er stukken zijn waar ik liever niet naar kijk. En dat ik denk, oh nee, dan moet ik weer naar dat stuk kijken. Ik heb hier helemaal geen zin in. En ik denk dat dat eigenlijk het hele probleem in een soort notendop is het aangaan van onze eigen stukken. Want daarmee schonen we alles op. Dan daarmee, als wij onze energie eigenlijk opschonen, als we alles onder ogen komen, hebben we weer die volledige verbinding en weten we ook waarom we hier zijn en kunnen we ook ons krachtig neer gaan zetten. En ik denk ook zelfs bij het duister dat het uiteindelijk nog mogelijk zal zijn. Dan zullen ze een hele andere weg gaan bewandelen. Want onze keuzes hebben wel consequenties. Dat wordt ook karma genoemd. Dat betekent eigenlijk dat wat wij ook doen, of dat nu bewust is of onbewust is, we hebben iets in gang gezet en dat zal altijd bij ons terugkomen. Dus het duister, het is echt niet dat ze ermee wegkomen in dat, of in dat opzicht. Wat is er mee wegkomen? Uiteindelijk hebben ze zelf keuzes gemaakt. En daar hebben ze zelf ook de gevolgen van.
Als je helemaal afgesloten bent van je gevoelens, van je emotie. Je bent eigenlijk nooit gelukkig. Je hebt geen contact met je intuïtie. Ze zullen het op dat moment niet missen, want vaak weet je niet eens wat je mist. Maar gewoon als je je bij wijze van spreken om je heen kijkt als duister persoon, ik noem maar wat. En je denkt, hé, die personen zijn een stuk gelukkiger dan ik. Omdat ze wel die verbintenis hebben. Dat is wel iets waar je denk ik uiteindelijk naar streeft. En waar elke ziel uiteindelijk weer naar streeft. Om dat weer terug te voelen, te ervaren. Maar goed, iedereen heeft daarin zijn weg. En te gaan. En ik denk dat dat wel heel interessant is met vrije wil. Dat wij ergens niet meer... We zijn natuurlijk verstrikt geraakt ook door het duister. Die hebben voor mijn gevoel ook de reïncarnatieloop overgenomen. Ze hebben dat ook gebruikt tegen ons. Zodat we elke keer zouden reïncarneren hierin. En dan elke keer werd ons geheugen weggehaald. Wat natuurlijk een perfecte manier is om iemand op een bepaald niveau te houden. Ik heb heel veel daarover gelezen. Ik geloof ook zeker dat reïncarnatie bij onze ziel hoort. Dat dat ook deel is om te groeien, om ervaring op te doen. Maar dat het nooit de bedoeling was dat we ons geheugen gewist zouden krijgen. Ik weet nog wel dat ik daarover zat te lezen. Dat vond ik altijd een heel raar idee. Ik nam het ook een beetje aan in boeken. Ik ben al heel jong met allerlei boeken bezig geweest op New Age en spiritueel gebied. Dat dus was zodat we echt weer nieuw erin zouden komen. Maar ja, je kan dan ook leven op leven dezelfde fout maken. Want dan leer je eigenlijk niets van. Plus dat je dus dingen meeneemt vanuit vorige levens waarvan je geen weet hebt dat dus vanuit vorige levens komt. En dat je dus bijvoorbeeld op bepaalde mensen opeens kan reageren. Dat je denkt, waarom mag ik diegene wel en die weer niet? Waar is dat dan op gebaseerd? Of dat je elke keer dezelfde soort mensen tegenkomt met dezelfde energie. En als je dat totaal niet begrijpt, als je die herinneringen niet hebt, dan kan je dus continu in dezelfde situaties belanden. Leven op leven op leven. En dat is natuurlijk ook wat de duister wilde. Want dan blijf je op een bepaald niveau. Ik vergelijk het eigenlijk met als een kind zeg maar begint aan de lagere school. Als het goed is, kom je dan in groep 3. Als ik het goed heb. Ik was net nog in de klassenperiode. Voor mij was dat op klas 1. In ieder geval kom je in groep 3. Begin je met ABC. Maar elk jaar dat je overgaat, begin je weer opnieuw. Dus aan het einde van de lagere school, dus van groep 8, zit je nog bij je ABC. Dat werkt natuurlijk helemaal niet. En wat ik begrepen heb in het duister, dat zij dus wel hun herinneringen houden. Dat wil niet zeggen dat zij volledig alles begrijpen en alles inzien. Alleen omdat iemand spirituele kennis heeft, wil nog niet zeggen dat ze het ook gebruiken om zelf te groeien en verder te gaan. Alhoewel dat in die interview met de Hidden Hand wel aangaf dat er een bepaalde gedachtegoed achter zit. In ieder geval bij het duister waarom ze dingen doen. Maar in ieder geval, het is heel interessant. Ik had ook zoiets van, ja, vrije wil. Wij maken zelf keuzes. En als wij niet zien dat wat er in ons gebeurt, dat buiten ons gereflecteerd wordt, dat we dat terugkrijgen. Als we die hele link niet leggen, als we daarvan eigenlijk wegkijken, dan krijg je dus dat mensen allerlei levens gaan leiden. En zeker als wij niet meer herinneren dat dat dus ook zo is. Dat dus ook eigenlijk het spel zo gezegd is. Dat ook de hele bedoeling is van deze ervaring. Dan kan ik me heel goed voorstellen dat je totaal verwikkeld raakt in allerlei levens. Je neemt ook nog allerlei bagage mee van vorige levens of toekomstige levens. Die verwerk je ook nog één. Je snapt helemaal niet dat er ook nog bij hoort. Dus het stapelt zich maar op. En als je niet die link met jezelf in jezelf gaat leggen en alles maar buiten jezelf zoekt, dan krijg je ook dat je in bepaalde situaties zit en dat je er ook niet meer uitkomt. Dan krijg je eigenlijk ook het gevoel van slachtoffer zijn. Want dan ben je slachtoffer van de omstandigheden om je heen. Dat zie je nu natuurlijk ook en dat is eigenlijk al eeuwenlang zo. Het is ook bevorderd door het duister die het gevoel wilde geven dat we eigenlijk niet zijn. Dat we altijd afhankelijk zijn. In religies werd dat natuurlijk ook naar buiten gebracht. En in zekere zin ook een beetje in de New Age met de reïncarnatie van nee, je geheugen moet gewist worden. Dan kan je weer opnieuw beginnen. Maar ja, kan je ook weer opnieuw allerlei fouten maken. En je begrijpt er zelf helemaal niets van wat er nu echt gaande is. Dus het is heel interessant hoe dat in elkaar zit. Maar ik denk dat het grootste probleem,
Misschien dat ik daar later nog eens een keer weer anders over ga kijken of indenken of hoe noem je dat, invoelen. Maar op dit moment denk ik is het wegkijken. Dat wij weggekeken hebben van onszelf en buiten ons de aandacht hebben gelegd. En ook echt het gevoel hebben dat het allemaal om de dingen buiten ons gaat. Dat zie ik natuurlijk, dat zien we nu ook in de maatschappij. Met mensen die niet willen zien de schade van de steek. Ze willen die combinatie niet leggen. Ze zoeken het allemaal buiten hunzelf. Ze willen veilig voelen buiten hunzelf. Dus ze willen niet dat er iets met de overheid mis is. Want ja, dan valt alles in één. Dan valt eigenlijk hun hele leven in elkaar. Klapt dan in elkaar. Want dan zijn ze helemaal niet veilig. En worden ze geconfronteerd met die hele diepe angst in hunzelf. Waar ze dus van weg willen lopen, van weg willen kijken. Je ziet het in de spirituele gemeenschap. Ik heb het volgens mij gisteren al benoemd ook in mijn video. Dat er ook in de spirituele gemeenschap alleen maar naar het positieve kijken. Alleen maar met het positieve bezig zijn. Niet naar het donker kijken, niet naar het duister, want dan voed je het. En dat is niet de bedoeling. Maar als je alleen maar met het positieve, het licht bezig bent, dan ruim je eigenlijk niets op. Daar is geen balans. En dan heb je natuurlijk ook de mensen die alleen maar in het duister gaan zitten. Dus zich depressief voelen. Ze voelen gewoon dat alles niet goed gaat. Leven is allemaal zwaar. Die mensen heb je ook. Dat is niet zozeer alleen de spirituele wereld, maar gewoon een hele groep mensen die helemaal in dat negatieve gaan zitten. Dus alles gaat altijd slecht. Drama. Alles is altijd heel erg. Nou, het slachtofferschap. Het is maar net hoe je het bekijkt. Maar slachtoffer betekent eigenlijk dat je afhankelijk bent van dingen buiten jezelf. En ik denk dat het grootste probleem dus is dat mensen gewoon niet in zichzelf willen kijken. Ook in de wakkere wereld. Dan zie je ook, dat zijn ze alleen maar gericht op World Economic Forum, op Klaus, op de bloedlijnen. Wie zijn de verschrikkelijke mensen? Dit en dit moet opgeruimd worden. Maar ze zien niet hun eigen stuk daarin. Dat zij daar dus ook deel aan aan deel hebben genomen. Op wat voor vorm dan ook. Dat kan ook vorige leven zijn. Goed, er zijn ook een heleboel mensen in de wakkere gemeenschap die er natuurlijk ook niet in geloven. Zo van ja, we hebben maar één leven, wat eigenlijk ook wel heel bijzonder is. Want waarom zou, als je maar één leven had, als dat het dan was, waarom wordt de een dan in een heel arm gezin geboren met verschrikkelijke omstandigheden en een ander wordt bij wijze van spreken met een gouden lepel in de mond geboren en kan fluitend door het leven gaan? Dat is dan ook niet helemaal eerlijk. En voor mijn gevoel is het leven vrij eerlijk. Dat wil niet zeggen dat als je hele nare omstandigheden meemaakt, ik vind dat altijd heel moeilijk om te zeggen terecht. Maar dan kom je alweer op een hele ethische kant terecht. Van ja, hoe zit het leven? We weten natuurlijk niet wat er in vorige levens gebeurd zijn. We weten ook niet of het juist jouw zielscontract is dat je hier vanuit een hogere dimensie kwam. Maar zoiets als van, ik wil eigenlijk gewoon ook echt goed voelen wat hier allemaal gebeurd is. Dus het kan ook dat je daarom dit leven hebt gekozen met hele moeilijke omstandigheden. Omdat je dan gelijk getriggerd zou worden om te gaan leren en om te gaan ervaren. Het kan ook dat je in een vorige leven zelf dingen hebt gedaan die nu weer terugkeren bij jou. Dat is heel moeilijk om te zeggen zo eventjes. Zeker in een korte video. Maar ik wil dit hier toch wel even over hebben. Dat ik denk van ja, het gaat om het wegkijken. Niet willen zien wat er echt gaande is. En ook niet willen zien dat het eigenlijk in ons is. Het antwoord is in onszelf. Reinigen wij onze energie? Gaan we aan de slag met onze pijnstukken? Verdriet, angst, woede? Dan zien we gewoon die hele nieuwe wereld, want dat kan dan niet anders. Dat is een weerspiegeling van hoe we er zelf in staan. En ik begrijp ook dat mensen gefrustreerd zijn en gaan kijken naar andere mensen. Ja, als die groepen nou dit doen, dan word ik meegenomen. En zometeen gebeuren er weer allerlei dingen, worden we weer opgesloten, omdat er weer zo'n groep is die achter de overheid aanloopt. Dat kan niet in jouw frequentie, als dat niet bij jouw frequentie past. En ik denk dat we dat ook mogen gaan realiseren, want dan beland je gewoon in een andere tijdlijn. Dus wees daar ook niet bang voor dat jij door andere mensen in een tijdlijn kan komen. Dat kan niet. Dat heeft dan ook met jou te maken. Daarom is het zo belangrijk om je te focussen op je eigen energie. Als jouw eigen energie heel hoog is, je hebt het volste vertrouwen, dan maak jij je niet druk over mensen die onbewust zijn of misschien nog ergens achteraan lopen. Omdat jij weet dat jouw leven niet meer beperkt kan worden door niets buiten jezelf. Heel belangrijk. Hier wil ik het graag bij laten. Hopelijk tot de volgende video. Dag.